zien steeds vaker de Solid State Drive, beter bekend als SSD, terug in nieuwe computers en laptops. Logisch, want een SSD is sneller, lichter, stiller en energiezuiniger dan een harde schijf. Fabrikanten spelen hierop in door nieuwe en nog snellere SSD's op de markt te brengen. Zo ook Samsung, die recent een Samsung 69 Evo en 69 Pro uitbracht. Nieuwe SSD's van Samsung zijn geen standaard SSD's, maar zogeheten NVMe SSD's. Deze SSD's hebben een speciale chip die direct gekoppeld is met de opslag, zodat deze veel makkelijker en veel sneller bereikt kan worden door de computer. Daardoor zijn deze SSD's kleiner en tot wel 7 keer sneller dan normale SSD's. Al uw vakantiefoto's kopiëren gaat hierdoor letterlijk in enkele seconden. De 69 Pro en Evo maken gebruik van het M.2 formaat. Dit is heel wat kleiner dan een normale SSD en lijkt meer op een klein reepje werkgeheugen. Voor dit formaat is een speciale aansluiting nodig op het moederbord of een PCI Express adapter. Of uw moederbord het M.2 formaat ondersteunt, kunt u vinden in de specificaties. Het aansluiten zelf is heel eenvoudig en hoe dat precies in zijn werk gaat laten wij u nu zien. Begin met het losdraaien van het schroefje bij de M.2 aansluiting. Steek nu de M.2 SSD in de poort tot deze vastzit en druk hem daarna naar beneden tot de inkeping aan het uiteinde gelijk ligt met het gat van het schroefje. Schroef nu het schroefje er weer in. Bij een laptop is de werkwijze hetzelfde, alleen ligt het aan de laptop hoe makkelijk u bij deze aansluiting kunt komen. Wilt u de SSD gebruiken voor Windows? Dan moet u deze na het installeren uiteraard nog opzetten. Om ervoor te zorgen dat u de PC niet snel nog een keer open hoeft te maken, heeft Samsung een aantal snufjes in zijn 69-serie gebouwd om ervoor te zorgen dat ze extra lang meegaan. Gemiddeld zullen ze pas na 1,5 miljoen uur aan continu gebruik kunnen beginnen met falen. Mocht u er niet uitkomen bij het installeren van de M.2 SSD's, kom dan langs in een van onze winkels. Onze specialisten installeren de SSD graag voor u.